Goed, de eerste dag van de meteorologische simmer. Dus is de simmer ingang van de waarkunde. En dit wordt het rond maar 31 augustus. Hoe die simmer had het al hand, hoe je het nog net. En dan kan ik wat wezen. Een koude dag voor het gevoel. Een koude dag met lege temperaturen. Eerst een grieze boel. En dan sloeg het zelfs wat wie het aan. En dat viel je dan wel, maar het is net een meter in de ruimmeter. En dus die een vrij stevige wind. Maar het zal al je wat oors worden. Takken we gaan stadig gewoon de goede kant op. Maar een meer en meer hege temperatuur. Wel, joen en vannacht. Het kleurt het flink op en dat betekent vrij helder waar. Dat betekent dat de temperatuur zakt naar zo'n 9 graden. Wind wat west en die is matig en vrij krachtig, maar kan in het waardgebied eerst nog krachtig wezen. Dan zetten we terug naar morgen. Dat wordt een snij waarop we er wel even op uitkennen. Jawel, want de zinnen is er aardig bij. Flink wat zinnen, maar ik zei ze letter weer eens even wat meer bewolking. Maar die zinnen had toch aardig de oerhoorn, denk ik. En de temperaturen komen ik wat heger te lezen. Het wordt wat vriendelijker, 14 en 16 graden. De wind wat west en die is matig en vrij krachtig. We zorgen vooruit naar een mandje mooi. Waarschijnlijk droeg waar, een protte bewolking, letter wat meer zinnen, temperaturen 14 graden, een koel waartype. En dan terug naar Tiesje, temperatuur weer wat heger, zo gemiddeld om en bij de 16 graden heen, dan wordt het weer wat vriendelijker, wat noffelijker, ik wat meer zinnen. Op Waasje, gemiddeld zo'n zonnetje 18 graden, dan wordt het nog wat noffelijker, dan wordt het nog wat warmer en dan hebben de zinnen er nog wat meer bij. En ik denk, nou Waasje, dat ik me een toontje vreet, dat we dan oergaan op een waartype met zo'n 20 of misschien wel 21 graden. Sjoch, dan wordt het simmer. Nou ja, we met een mandje, maar weer even in het Waasje in.